Ja, we zijn vandaag hier bij elkaar geweest op het bedrijf van de familie Huyts in Vult voor de problematiek in de fruitsector te praten. En het is eigenlijk belangrijk dat nu ondernemers gezamenlijk zich oppakken om ook continu nieuwe dingen te ontwikkelen in de fruitteelt. En er liggen ook een paar vragen bij de overheid. En één is dat we het proces aanjagen waar we meedoen natuurlijk. En op korte termijn, na de vorschade met name, dat was de aanleiding van de bijeenkomst, om te kijken of er mogelijkheden er zijn om het aanleg van waterbassins mogelijk te maken, het stimuleren hoe het zit met hagelnet en overleg met de gemeente. En dan zullen we samen provincie en gemeente optrekken om op heel korte termijn een antwoord op te geven. Ik denk dat het heel goed is geweest dat vandaag verschillende partijen, zowel de fruittelers als de provinciale politiek, maar ook zelf ik uit de landelijke politiek, uit de Kamer hier aanwezig zijn. Je ziet dat de fruitteelt kampt met grote uitdagingen in Zuid-Limburg en ik denk dat we de handen in moeten slaan en volgens mij is dat vandaag ook gebeurd. Ik ben blij dat we een vruchtbare bijeenkomst gehad hebben vanmorgen, waarin we net opgehaald hebben wat hier aan de hand is in Zuid-Limburg. We zijn blij dat er een taskforce komt die hier versnelling in aan kan gaan brengen en dat blijven we uiteraard als LLTB ondersteunen. Ja, ik mocht vandaag een getuige zijn van een bijzonder inspirerende bijeenkomst waar fruittelers en de sector breed met de overheid samen in gesprek gingen. Een sector die het meer dan waard is om zich voor in te zetten. Het is de stoffeerder van ons Zuid-Limburgse landschap. Zonder de fruitteler is ons landschap niet de pracht en de praal die we hebben. Fruittelers verdienen de steun, ook van de lokale overheid. En wij als IJs de Margraten, de bloesem van het zuiden, willen ons als gemeente natuurlijk hier ook daadwerkelijk voor inzetten. We kunnen niet nog een paar hagelbuien afwachten. En ik hoop dat we volgend jaar weer een geweldige oogst hebben en dat wij kunnen rekenen op die Limburgse consument en de Nederlandse consument en dat het Limburgs landschap nog lang in handen mag zijn van de fruittelers.